Is dit een BMW? Hij je een BMW motor? Motor niet, maar wel een scooter. Dit is toch geen BMW toch? Nee, ze waren vroeger wel, maar nou niet meer. Alleen die plaatsjes wel. Je gaat je BMW logos op je scooter zetten. Ja, tuurlijk. Waarom dan? Dit is gewoon de enige echte die hier nog een beetje rijdt. Maar dit is dan net officieel een BMW scooter toch? Ja. Ja, BMW maken wel scooters, maar je hier had ik hoop dat ze nog scooters maken en je had ik gewoon een logo van BMW opzetten. Gewoon een logo, dit was een logo uit een auto weg, uit de sloopauto. En die zat dan mooi in dat folie. Nou, ik kon er zo opleggen. En ik weet er ook niet meer af. Die tweede scooter, precies hetzelfde. Alleen ik heb dat voorfront en alles. En dit, ik gewoon over laten zetten hierop. Ja, zo. Maar hetzelfde BMW logo. Ja, nou ja, met BMW-logo. Deze voorsten. Die kun je zo weer overzetten op zo'n scooter weer. Dus ja, dat heb ik ook doen. En dan ben ik te knoeien, dan heb ik zin in. Ja, snap ik. Nou, het ziet er mooi uit, hè? Ja. Ik wil eens geen BMW. Huh? Nee, prachtig, hè? Nou, best nog. Succes, hè? Geweldig.